buenos dias hier von Strukland, Manitoba. Dat is vandaag September, ik weet niet wat vandaag dat is aan de maand met sterk, dat vangt dan zeer stroom te loten, ook waren die bleren, die anderen die kleren en alles, van bruin, geel en rood en zo weer. En immerhan, ik dacht ze vandaag waren een beetje eten merken. Vandaag wil ik mal wat ganz uitgewanderd merken, vielleicht interessiert je dat vielleicht ook niet. Ik leg hem wat frischer te proeven. En vandaag wil ik wat merken van heinafleisch. Ik heb kleine heinerschenkjes gekocht. En die wil ik een pineapple juice, of jugo de piña, pineapple saft wil ik de kerken. Zo, ik wil in wezen waar we dat doen en ik laat wat schijn smaken. Dat heeft zich vielleicht niet een schijn smaken, maar wel moet zijn. En vielleicht deed nog een appelsiensaft, vielleicht ook nog. Orange juice, jugo de naranja, zo moet zijn. Zo, ik wil in wezen waar we dat doen. En ik hoop je interesseert dat. Zo, nu gaan we een huis voor en 4 merken. Woehoe! Nou, daar was je bezig wat we hier brauchen voor onze heinafleischkerken en pineapple-juice. Hier hebben we 10 heinerschenkjes gekocht. Dat recept dat redt van heinaflechten, chicken wings. Maar ik dacht, dit hebben we meer vlees, dan waar we dit brauchen. Die kan ook andere heinafleisch brauchen. En hier hebben we pineapple-saft. We worden van der 1,5 Köffel pineapple-saft brauchen. Je kan ook wel een appelsiensaft, dat schmeckt krak, so schijn weer, dat ligt lekker je dat. Die worden maar van der met pineapple. Hier hebben we een halve theelepel zout. Hier hebben we 13 chesnick, sehr fijn gemerkt, garlic, 3 cloves. Hier hebben we paprika, 1 theelepel. Halve theelepel peper. Hier hebben we een halve Köffel water, waar we later nog brauchen. En hier hebben we 5 eetlepel sojasauce, salsa de soja, 5 eetlepel. Hier hebben we 1 eetlepel samt, mustard, mostaza. Hier hebben we 1 eetlepel ketchup. En hier hebben we 1 eetlepel honig. En waar je niet honig hebt, dan braucht je 1 eetlepel bruiner suiker, dat schafft ook. Zo, nu gaan we dat reinmerken. Hier heb je tot alle smaak opgeschreven wat je alles brauchen kan. Dus ik zei, je kan ook wellicht appelsiensaft brauchen. Here's all ingredients for what we need for pineapple chicken. Okay, daar waar we ons schwintje oven nu nemen. En daar waar we afhangen, waar we een beetje 1,5 Köffel pineapple juice nemen. En daar waar we die heinerschenkjes te legen en dan gaan we vangen te broeden. 1,5 Köffel en deze pan waar we dan. En dan laten we dat broeden, wat de schenkjes worden alle uitgebroed is. Ja, nu worden hier alle smaken aflegen. En wanneer je wil, je kan het ook zo'n heinaflechten gebruiken. Chicken wings, dat schafft ook, oder andere heinafleisch. Richtig was sehr schön. Deze heinerschenkjes, die kerken hier nu aan dat pineapple juice. Waar die zo lang hier broeden, wat dat juice is alle uitgedanst is. En bij ons waar we het nog een beetje omdraaien. Ja, kijk hem al. Dat is nog maar van ongeveer 20 minuten. Dus dat meest uitgekerkt. We willen dat niet toedaken. En want dat is ganz uitgekerkt is. Daar willen we dat even maken. Oh, dat trekt aber hier bij zeer schijn van jou. Nu is dat alle uitgekerkt. Dat pineapple juice. Nu gaan we hier een halve Köffel water nemen. En dan gaan we dat paprika doen nemen. En dat chestnut. Garlic. Dat zout. En dat peper. En dan gaan we dat omrühren. En dan gaan we dat op een kerk brengen en dan van stuk 15 minuten en dan gaan we dat even doen maken. Oi, dit wordt op een zeer schijn smaak. Nu gaan we dat
Op een kerken brengen. Dat vangt al een beetje aan te vervallen, ik weet dat. Dat is zeer fijn goed. Nu worden we op een kerken brengen. Zoals je zien kan, nu hebben we op een kerken gebracht, we hebben het eens maar. Zoals je zien kan, zeer avonds opgeschroven. En dan, nu hebben we op een kerken, daar willen we dat sojasaus hier nemen. En daar willen we dat van ongeveer 15 minuten kerken laten. Dat het eenmaal fijn doorgekerkt is. Gonna let it simmer for about 15 minutes. Zodat het al een beetje fijn dik geworden is. En dan willen we het laatste doen maken en dan is dat eruit. Oké, nu is het tijd om dat honig te maken. Dat mustard en dat ketchup. Dat wordt het alle een beetje dikker maken. En dan wordt nog eenmaal niet pas doorgedierd en eenmaal doorgebroden. En dan is dat eruit. Wat leu je? Ik leu dat is eruit om opdashen. Oké, nu zijn we eruit om opdashen. We gaan ons hier wat witte rijst gesteamd. Je kan het ook met schobelen eten, met eetzakken, wat immer je dan wil. Maar we dachten, we willen van jou met gesteamde rijst. Nu willen we ons dit vleesje erst hebben. En daar willen we eten. Ik had het al gesmaakt. Dat smaakt zeer schijn. Ik wil het niet verjuin smaken van jou. En immer gaan, ik hoop dat ook. Loop je weten. En we doen er nog een klein beetje zo'n sippeljuk even. Onion greens. Doe, kijk hem al. Nu staat het eruit om eten. Ik hoop je proeft dat ook. Al pasta. Ik dacht, ik wil nog eenmaal een klein beetje een barsch al een beetje aanvoeren. Je wezen, die bladeren vangen af te vallen. De wacht, de smaak, heel beval met al die bladeren wat er vangt te verdrehen. Dat is je niet op een hoofd. Zo, hier van Strookland, Buena Vista. Ik wens je al pasta en Gottes zegen. En reden we het nächste Mal met je.